Beste ouders, lieve Ine, ik schrijf dit uit, La Cortina. En dat was lachen onder het eten. Onze generaal is door een slang gebeten. Stikt hier van de wilde dieren. Een van onze officieren. Een zekere Arnoud Dendermonde. Daarvan hebben ze alleen zijn bril gevonden. Ik krijg strakjes weer visite van een hele troep muskieten. Zeven jongens, lieve moeder, zijn finaal vergiftigd door die insectenpoeder. Je kan niemand hier vertrouwen. Zijn het rode, zijn het blauwe. En de Fransen staan te blaren, want die zien ons aan voor Duitse militairen. Ik leer kruipen door de modder schieten, met een losse vlodder en nog meer. Dat volgens de majoor ons straks de pas komt op kantoor. Elke avond gaan we gokken met de dorpelingen knokken. En daarna hebben we het allemaal heel fijn in het hospitaal. Ik ben nou een kettingroker. Ik speel heel goed vals met poker. Ik zit hartstikke vol littekens. En ik slaap met een pistool onder mijn dekens. Daarom ouders, lieve Ine, ik zit nu 1 week in La Cortina. Maar ik kan je nu al schrijven, ik zou hier best mijn hele leven willen blijven. Beste kerel, hier is vader. En het huilen staat me nader dan het lachen. Want je oma is geslaagd voor het rijvaardigheidsdiploma. Ook de huur is weer gestegen. En er valt hier zoveel regen dat ik in de buurt van Ede op de weg een kabeljauw heb doodgereden. Ome Ben uit Schravenhagen heeft sinds kort een eigen wagen. Maar hij is zo bij de pinken dat hij zegt ik rij niet want ik moet nog drinken. Greet heeft blinde darmontsteking, was met het gasthuis in bespreking. Maar ze blijft thuis bij de eigen, want ze kon alleen nog maar een staanplaats krijgen. Moe moet voor haar wasmachine wekelijks de termijn verdienen. Daarom moet het arme mens voortaan bij anderen aan de tobbe staan. Onze schoorsteen wil niet trekken, op de zolder blijft het lekken en de hele woning is verzakt. Alleen de bel is nog intact. Ik hou nu maar op met schrijven. Ik zal vannacht op moeten blijven. Er is geen tijd om in te dutten, want ik moet de hele buitengevel stutten. Oh ja, jongen, je moet weten, bijna was ik dat vergeten. Piet is ervan, door met Ine. Amuseer jij je dus maar in La Cortina.